Dames colberts, wat een heel belangrijk punt is het aantal sluitknopen aan de voorkant. Nou, deze knopen bedoel ik dus. Hier zie je er 1, 2 en daar zie je er 3. En dat maakt een gigantisch verschil op de hele look, de feel, het comfort, etc. Laten we eens dat toe gaan lichten. Goed. Wat gebeurt er als je 2 knopen hebt? 2 knopen zitten eigenlijk altijd lager dan 3 knopen. Dat kan je hier ook zien. Hè? Dus dit zit eigenlijk op je taille en dan ga je 2 vingers omhoog. Dat is een beetje de gulden snede. Zo doe je dat. Zo'n derde knoop is al de vraag waar je dat neer gaat zetten. Meestal is dat net onder de beugel van de BH. Want doe je hem op die beugel, dat zit niet zo heel prettig. Doe je hem hoger, dan zit je letterlijk tussen de juwelen te wroeten. Dat is misschien ook minder elegant. Dan breng je bij het volgende punt. Wat ik altijd denk dat zeer belangrijk is, vooral bij vrouwenkleding, is dat die blade, oftewel dat revers, dat is net als een sjerp, hè, dat die zo lang mogelijk is. Dan moet je natuurlijk niet overdreven die knoop hier gaan plaatsen, want dan valt hij gewoon open. Maar dit werkt dus over de eeuwen heen. Het moment dat je dit dus verkort, dus laten we zeggen we maken hier 3 knopen van. Kijk, dan wordt dit korter. Dan ziet het er veel botter uit. Veel lomper ziet het eruit. Dus met een 2-knoop zie je er gewoon lang en slank uit. Doe je 3 knopen, ja, dan ga je jezelf een beetje oplopen proppen. Je gaat jezelf letterlijk oplopen proppen. Wat heel veel mensen vergeten bij die 3 knopen, helemaal als je die dicht draagt, daar kun je ook nog een discussie over hebben of die derde knoop dicht moet zijn of niet, is dat, je ziet het hier, hè? Het gaat steeds strakker op die borst zitten. Als dat dus niet precies wordt aangemeten, daarvoor moet je echt komen passen, dat weer iets ruimer maken, wat strakker maken, weet ik veel wat. Ja, dan krijg je hier dus 2 van die strepen. En dan is het net of je expres de borsten wil laten zien. Dan zie je een beetje van die dames met zo'n pul bier, hè? Die hebben dat ook zo en dan komen die dingen er helemaal uit. Dat is het effect wat je met 3 knopen gaat krijgen. En wat je ook gaat hebben is, hoe hoger het is, hoe truttiger het eruit ziet. En het is ook gewoon minder comfortabel om te bewegen. Daarom zeg ik eigenlijk altijd, als je niet al 3 knopen hebt gehad, begin altijd met die 2 knopen. Stuk praktischer, het heeft alle voordelen. En natuurlijk kan je ook die 3 knopen gebruiken, maar dat is vaak dan een andere stijl. Dat is mijn mening, die er beter bij past. Bijvoorbeeld dit jasje is gemaakt van een dame die naar de Olympische Spelen zou gaan. Alleen die tak van sport die hebben ze uiteindelijk niet door laten gaan. Zo corrupt is dat allemaal daar. Dus het jasje dat is hier nog. Je ziet daar een heel ander soort stof. Dat is echt zo'n equestrian tweed, hè, om het zo maar te zeggen. Zo'n estate tweed. Ander soort zakken erop. Ja, er zit zo'n kraag bij, zitten van die epauletten bij. Dus dat is iets meer militair. Ja, dan mag je ook iets meer hooggesloten zijn. Dat waren even wat visies op 2 of 3 knopen voor dames. Heb je een andere mening? Let me know. Maar dit is mijn idee. En ja, hoe het werkt in deze handel. Het is altijd klankborden met klanten. En dat is ook echt een kenmerk van de dames die hier komen. Dat zijn geen sterke vrouwen. Dat zijn gewoon vrouwen die een mening hebben en die openstaan voor feedback. En somewhere in the middle is the golden way meestal. Zo werken wij. Mazel.